1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er ligt een herstelplan op tafel voor het dok op Curaçao. Dames Ship Repair Curaçao bevindt zich in financieel zwaar weer. Het heeft onder meer te maken met de gevolgen van de coronacrisis, het feit dat de grenzen met Venezuela al lange tijd dicht zijn en de raffinaderij die al jaren niet draait. Volgens de overheid moet er alles aan gedaan worden om de banen te behouden. Er wordt nu gesproken over een herstelplan van $34 miljoen. Eerder deze week vond er over overleg plaats met het ministerie van Economische Ontwikkeling, Damen en CDM Holding. Het Curaçao Medical Center heeft nieuwe maatregelen genomen om voorbereid te zijn op een eventuele verdere uitbraak van het coronavirus. Volgens het ziekenhuis moet er alles aan worden gedaan om te zorgen dat het ziekenhuis voorbereid is als er meer mensen het ziekenhuis inkomen. Zo wordt er deze week 25% minder electieve zorg gegeven. Dat is zeg maar de reguliere zorg van het ziekenhuis. Dat kan volgende week oplopen tot 50%. Eerder werden al meer bedden klaargemaakt voor de komst van mogelijke COVID-patiënten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De financiële situatie van Curaçao is slecht en daarmee kunnen we op dit moment niet alle maatregelen financieren die genomen moeten worden om de coronacrisis te bestrijden. Dat zei minister-president Guilmar Pik-Pisas gisteren tijdens een persconferentie. Tegelijkertijd gaf hij aan dat hij hoop heeft dat dat geld er wel komt. Daarover wordt momenteel nu overleg met Nederland. De financiële situatie wordt bemoeilijkt door het feit dat veel lopende programma's van Nederland voor Curaçao om te helpen bij de bestrijding van COVID eind deze maand aflopen. Hij hoopt dat Nederland langer wil blijven betalen en op die manier Curaçao goed kan blijven voorbereiden op de bestrijding van het COVID-virus. Curaçao heeft geen nieuwe coronamaatregelen genomen. Wel worden er meer controles in het uitgaansleven uitgevoerd en wordt er een beroep gedaan op de eigen verantwoordelijkheid van de burger. Verder maakte Dr. Izzy Gestenbloed gisteren tijdens de persconferentie bekend dat de zogenaamde bubbel wordt uitgebreid. Dat betekent dat passagiers van Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Saba en Statia naar Curaçao kunnen komen en als ze gevaccineerd zijn hier verder geen testen hoeven te doen. Een klein lichtpuntje. Gisteren heeft het multidisciplinaire team bekendgemaakt dat bij de laatste controle bij uitgaansgelegenheden op Curaçao er niks verkeerds is aangetroffen. 11 zaken werden gecontroleerd en alles was in orde. De controles vonden plaats in de buurt van de Nieuwe Straat, het Wilhelminaplein, Handelskade en Pieter Meij. De zogenaamde moordmakelaar in de zaak van de moord op politicus Helmin Wiels, Bernie Nini Fonseca, blijft voorlopig vastzitten in Nederland.
Het Openbaar Ministerie is bezig met het overplaatsen van Fonseca naar Curaçao. Maar Marije Vaders, de advocaat van Fonseca, is het daar niet mee eens. Zij spande een kort geding aan en volgens Vaders heeft ze daarin gelijk gegeven. En dat betekent dat het proces voor de overplaatsing voorlopig stil is gelegd. Kenneth Valpoort van horecavakbond Horecaf heeft overleg gevoerd met leden van de Curaçaose restaurantvereniging. Volgens Valpoort kunnen de Curaçaose restaurants meer gebruik maken van lokaal personeel. De Curaçaose restaurantvereniging had juist een verzoek gedaan om meer mensen uit het buitenland te kunnen halen. Samen hebben ze overlegd om te kijken hoe zo goed mogelijk kan worden omgegaan met het gebrek aan gekwalificeerd personeel in de Curaçaose horeca. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.